Sergio Belfort, directeur van eenheid Is Kracht. Deze stichting staat voor jongeren en voor de promotie van diversiteit en tolerantie in de wereld. Van Dalen, dames en heren, definieert discriminatie als verwerpende onderscheiding, achterstelling, negatieve beoordeling en behandeling van iets, iemand of een groep op grond van bepaalde niet ter zake doende kenmerken als ras, huidskleur, sekse, geaardheid en dergelijke. De volgende inbreng is van Esther Spee, die we zo net al hebben gehoord. Esther studeert aan de Amsterdamse Theateracademie Nieuwe Stijl. Zij brengt voor ons een lied die ze speciaal voor deze avond heeft geschreven. Esther. Toen ik gevraagd werd om hier vanavond te komen spelen, was ik heel erg vereerd. Maar ik voelde ook de grote verantwoordelijkheid om hier een nummer te gaan spelen. Want het maakt hier nogal wat uit wat je zegt. En ik wilde over hele grote onderwerpen zingen. Echt over discriminatie, over wat er wel niet allemaal gebeurt in ons land. Maar liever wilde ik eigenlijk zingen over iets wat dicht bij mij staat. En dus daarom speel ik dit lied. Ik ben met hem gelukkig en hij gelukkig ook met mij. We hebben aan elkaar de trouw beloofd. En met veel optimisme kijken wij de toekomst in. Een toekomst waar haast niemand in gelooft. Want ik hou het allermeest van hem en ook hij heeft mij zo lief. Maar de buurman noemt hem zonder reden dief. En mijn vader ziet de toekomst met ledenogen aan. Want het blijft uiteindelijk wel een Marokkaan. Maar de liefde wil niets meer dan liefde. Iedereen hier voelt toch heus wel eens liefde. De liefde, ik hou er zo van, omdat ik haar voelen kan. Hij werkt als ieder ander, maar is hij eens op het strand, is hij meteen een luie allochtoon. En ook mijn vrienden zijn terughoudend, want dit houdt vast niet lang stand. Deze man is veel te ongewoon. En als ik een keertje pissig ben, zoals ieder stel dat heeft, denkt de buurt meteen dat hij me klappen geeft. Maar wat denk je dat er overblijft als hij telkens wel probeert, maar niemand hem hier naast me accepteert? Maar de liefde, een klein beetje liefde. Iedereen hier voelt toch heus wel eens liefde. De liefde, een klein beetje maar om te geven aan elkaar. Is dit hoe ons land nu bekend staat? Een volk dat een ieder van het slechtste verdenkt. Maar als mensen een vooroordeel loslaat en jij iedereen een klein beetje schenkt van jouw liefde, een beetje liefde. De liefde, een beetje gevoel voor een zoveel groter doel. De liefde, een beetje gevoel voor een zoveel groter doel. Dank u wel.
Dames en heren, mijn naam is Younes Danout. Ik ben secretaris van het bestuur van COC Amsterdam. Het COC, voor het geval u daar niet bekend mee bent, is de Vereniging ter Integratie van Homoseksualiteit. Een organisatie die zich inzet voor homo-emancipatie en tegen intolerantie. Ik ben vereerd hier vanavond met u bijeen te zijn om stil te staan bij de moord op Kerwin. Een moord die voortkwam uit intolerantie. Een moord op een puber met wensen en dromen in 1983. Een herinnering aan wensen en dromen in 2009. Zijn familie en vrienden herinneren zich de jongen die Kerwin was en denken vanavond aan de kleine dingen die eigen aan hem waren en hem uniek maakten. Anderen, zoals ik, herinneren zich niet de jongen, maar het verhaal van zijn sterven en de impact die zijn dood had. Want hoe onvoorstelbaar is het dat je in Nederland wordt vermoord omdat je anders bent? Dat was in 1983 onvoorstelbaar. En dat is in 2009 nog steeds onvoorstelbaar. Toch toont de dood van Kerwin aan dat ook het onvoorstelbare werkelijkheid kan worden. En dat je daarom altijd waakzaam moet zijn. Waakzaam om intolerantie en discriminatie geen ruimte te geven. Nooit ruimte te geven, maar altijd een weerwoord. COC Amsterdam is dankbaar voor de uitnodiging om hier vanavond te mogen spreken. Want ook de lesbische, homoseksuele, biseksuele en transgender gemeenschap wordt nog zeer regelmatig geconfronteerd met discriminatie en intolerantie vanwege vermeend anders zijn. Soms gaat dat over schijnbaar kleine dingen, zoals ongepaste grapjes van collega's op het werk. Of nageroepen worden door klasgenoten op het schoolplein. Op andere momenten gaat het over grote dingen met zichtbaar veel impact. Zoals bespuugd worden op straat, of geslagen worden, of zelfs je huis uitgepest worden. Het COC zet zich in om elke vorm van intolerantie tegen lesbiennes, homoseksuelen, biseksuelen en transgenders een gepast weerwoord te geven. Dat doen we door de dialoog aan te gaan met mensen met een andere opvatting. Dat doen we door politieke en maatschappelijke druk uit te oefenen, daar waar we kunnen. En dat doen we door homo's en lesbo's een gezicht te geven. Herkenbaar te maken als het ware. Dat laatste wil ik vanavond graag doen. Een van de thema's van vanavond is het stilstaan bij de zogenaamde kleurenblindheid van discriminatie. Intolerantie komt immers in allerlei vormen en maten en kan iedereen raken. De lesbische en homoseksuele gemeenschap leent zich ironisch genoeg zeer goed om dit thema te illustreren. Er is immers geen minderheid ter wereld die zo veelkleurig is en tegelijkertijd zo onafhankelijk van godsdienst, afkomst en sociale klasse. Toch is die veelkleurigheid niet het eerste dat men zich voorstelt wanneer gedacht wordt aan de homoseksuele gemeenschap. Vaak wordt over het hoofd gezien dat homo's vrouw en man zijn, zwart en wit, islamitisch en christelijk, arm en rijk. Dit wordt over het hoofd gezien omdat grote delen van de lesbische en homoseksuele gemeenschap ervoor kiezen onzichtbaar te blijven. Uit angst voor een veroordeling van hun omgeving. Uit angst voor disrespect houden 2 bejaarde heren in Zuid het bijvoorbeeld voor de thuiszorg geheim dat ze 's avonds hand in hand tv kijken en dat zij elkaar al 40 jaar wilt rusten zoenen. Uit angst voor uitsluiting houdt een Marokkaanse politievrouw in West het voor haar familie en vrienden geheim dat ze samenwoont met haar vriendin en dat ze gelukkig wordt van naast haar wakker worden. Uit angst voor stigmatisering door hun klasgenoten durven in Noord 2 pubermeisjes die al weken dagboeken volschrijven over elkaar het niet tegen elkaar te zeggen. Uit angst voor agressie durven 2 Antillianen in Oost niet hand in hand over straat te lopen nadat ze zijn uitgeweest in de reguliers dwars. Angst voor disrespect, uitsluiting, stigmatisering en agressie zet zich bij veel lesbiennes en homo's om in het doen van concessies op het ervaren van hele dagelijkse dingen. Een concessie bijvoorbeeld op het gevoel van veiligheid in je eigen huis. Een concessie op het ervaren van geborgenheid bij familie en vrienden. Een concessie aan de behoefte jezelf te zijn op school. En een concessie op het ervaren van persoonlijke vrijheid op straat. Concessies die geen mens in Nederland anno 2009 zou hoeven doen. Daarom is het nog steeds noodzakelijk te benadrukken dat dit in onze samenleving geen ruimte is voor intolerantie en discriminatie.
Er is geen ruimte voor discriminatie op basis van huidskleur en afkomst. Dat verdient een uitgesproken weerwoord. Er is geen ruimte voor discriminatie op basis van godsdienst en geloofsovertuiging. Ook dat verdient een weerwoord. En er is geen ruimte voor discriminatie op basis van seksuele voorkeur. Daarop moet ook steeds opnieuw een weerwoord komen. Ik ben daarom dankbaar dat weerwoord vanavond met Kerwin in gedachten en gezamenlijk met u te hebben mogen geven. Dank u wel.